Deze week in Limbourgeois. Jonge talenten op bezoek bij VDL Netcar en rondgang op de lounges van Jumping Indoor Maastricht. Hier bij VDL Netcar in Born worden natuurlijk auto's gemaakt, de Mini en BMW. Maar er is hier ook een bijeenkomst georganiseerd door de brandingorganisatie Connect Limburg. En dat gaat over Young European Talent. Er zijn er een stuk of 50 jonge mensen, talenten. En die mogen discussiëren met topmensen uit het internationale bedrijfsleven. Dit wordt puur door Connect Limburg georganiseerd of zijn jullie een onderdeel van de hele organisatie? Nee, dit is echt een directe samenwerking en initiatief van Connect Limburg samen met de honoraire consuls van verschillende landen. En dit is waar wij als Limburg natuurlijk ongelooflijk sterk in zijn. Verbindingen leggen over de grens en hiermee aangeven waar wij trots op mogen zijn en toegevoegde waarde leveren. Ja, en nu hebben jullie hier zo'n toch wel mooi evenement, hè, met nogal wat serieuze sprekers van naam en faam. En in diezelfde week moet je dan lezen dat de organisatie wellicht ophoudt te bestaan vanwege de politiek. Dus u staat ongetwijfeld hier met een beetje dubbel gevoel. Nee hoor, ik sta hier met een heel trots gevoel. Okay. Wij zijn als regio een regio waar we met elkaar een fantastisch verhaal te vertellen hebben. Dat verhaal dragen we uit op allerlei manieren en dat blijven we doen. Ja, dat blijven we doen. Maar als de organisatie moet ophouden, dan kunt u dat natuurlijk links en rechts nog wel blijven doen. Maar niet meer in die context van nu. Laat ik zo zeggen, ik vertrouw erop dat er heel veel partijen in de regio altijd door blijven gaan. En het is uiteraard aan de politiek welke beslissingen zij nemen. Maar we zijn altijd in verbinding geweest met allerlei partijen. En die, ga ik ervan uit, hebben het hart op de goede plek en gaan door met het uitzenden van de juiste boodschap. Ja, in uw ongetwijfeld drukke agenda hebt u toch tijd gemaakt om hier die jonge mensen te komen toespreken. Hoe belangrijk is het voor u om dat te doen? Ja, de regio Limburg is natuurlijk voor DSM van groot belang. We zijn ontstaan hier in Limburg, we zijn geworteld hier in Limburg en hoewel we mondiaal actief zijn, blijft Limburg van groot belang. En het is ook van groot belang om jonge mensen te motiveren om hier in Limburg aan de slag te gaan. En daarom hebben we Camelot opgezet als we het hebben opgezet met inmiddels 100 bedrijven. Vroeger zaten we daar alleen, 15 jaar geleden zaten we nog bijna alleen in Camelot, nu met meer dan 100 bedrijven. Allemaal jonge start-ups, maar ook grotere volwassenen bedrijven. We werken samen met de Universiteit van Maastricht, we werken samen met de Universiteit van Eindhoven om de verbinding via de A2 te maken. We werken samen ook met allerlei culturele instellingen, opleidingen, hogescholen, om hier een bruisende gemeenschap te maken. En dat is van belang voor DSM, daarom doen we het ook, maar ook belang voor de hele regio. En hoe lastig of makkelijk is het om die talenten hier naartoe te halen en ook hier te houden? Nou, er is natuurlijk een grote trek naar de grote steden. In Amsterdam, Den Haag, Utrecht, Rotterdam. Dus we moeten wel hard werken om de mensen hier te krijgen. En dat gaat niet vanzelf, moet ik zeggen. En er is ook een zuigende werking vanuit de Randstad om de mensen daar naartoe te lokken. En Limburg vergrijst natuurlijk een beetje, dus we moeten hard werken. Maar we hebben ook veel te bieden en dat laten we zien. We hebben veel te bieden op het terrein van technologie, Camelot, maar ook alle andere verschillende campussen. We hebben veel te bieden, ook cultureel. We hebben natuurlijk ook veel te bieden, het is mooi wonen hier. We hebben ook veel te bieden met geweldige opleidingen in de buurt. En we moeten dat een beetje steviger op de kaart zetten en ook een beetje marketing voor doen. En dat is de reden dat ik vandaag ook hier ben. En probeer jonge mensen te laten zien wat we te bieden hebben hier in Limburg. En nu wordt deze hele happening georganiseerd door Connect Limburg. Die dus tot taak heeft om Limburg internationaal op de kaart te zetten. Maar de politiek, heb ik net begrepen, die
die zeggen, god ja, dat hoeft niet meer, althans niet meer op deze manier. Hoe kijkt u daar vanuit het bedrijfsleven tegenaan? Of zegt u, ja god, daar gaan wij niet over? Ja, de politiek zal zich ook moeten realiseren. We kunnen niet allemaal in de Randstad gaan wonen. Hè? Ja. De prijzen in de grote steden, Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, Utrecht, reizen de pan uit. En steeds meer mensen willen natuurlijk gaan werken in een plaats waar het goed wonen is, waar cultureel dingen zijn, maar ook waar technologie tot ontwikkeling komt, waar banen zijn. En dat kan niet allemaal in de Randstad en dat zal de politiek zich ook moeten realiseren. Dus het is van groot belang dat we laten zien wat we hier in huis hebben. En ik hoop ook dat we de steun krijgen van de politiek om hier in Limburg onze dingen neer te kunnen zetten en er ook mensen naartoe te lokken. Sie als BMW fühlen Sie sich schon gut zu Hause hier in Born und wie geht die Zusammenarbeit mit VDL? Ich kann Ihnen versichern, dass die Qualität unserer Minifahrzeuge in den letzten Jahren immer besser geworden ist. Und das ist sicherlich auch ein Erfolg hier in der Produktionskooperation, dass wir dann hier wirklich ganz tolle Produkte rausbekommen. Ja. Und das mit einem Familienbetrieb? Ja, ich meine, das hat sicherlich Vorteile und wir durften das ja hören, mit welchem Enthusiasmus und auch mit welchem Geist eigentlich hier nicht nur Autos produziert werden, sondern wirklich versucht, innovativ und qualitativ hochwertig zu sein. Und ich glaube, das zeichnet die Region aus, dass man hier eben auch sowas machen kann. Das wird weitere Produkte nach sich ziehen. En als lid van de familie, want je komt natuurlijk overal, dan ja, dus kun je misschien één keer per maand borren, maar het is ook niet jouw afdeling dan. Nee, dus er zijn, ik probeer zoveel mogelijk bij alle bedrijven te komen. Maar ja, er zijn er 93, dus je moet het verdelen. Born is natuurlijk een van de grootste bedrijven, of het grootste bedrijf bij ons. We hebben 16.000 medewerkers nu, waarvan hier 6500. Dus ja, dat is 6500. Ja. Dat is een groot bedrijf. Ja, absoluut. Maar een voordeel is natuurlijk, denk ik, binnen zo'n familiebedrijf, althans dat zou ik ook wel eens doen, van als ik overdag iets tegenkom en denk, goh, hoe zit dat nou eigenlijk? Kun je altijd 's avonds pa nog eens even bellen. Ja, dat doen we ook. Ja, ja dat gebeurt zeker. Ja. Pa of mijn broers, hè, dus we hebben elkaar geregeld aan de lijn. Ja, dan zeggen mijn kinderen ook wel eens van, ja, maar je bent al heel de dag samen. Ja. En dan moet je 's avonds ook nog zeggen, ja. Dat is een familiebedrijf, wedden maar aan. En dus dat vinden ze mooi. Zo voeden we ze op. Hè? Ja. Het paardenfestijn Jumping Indoor Maastricht in het MEC leent zich niet alleen om van topsport te genieten, maar ook om te netwerken. En dat doe je in de VIP-lounges. Is het voor jullie wel een taak in nu of in de toekomst om bij dat soort evenementen meer, ik zou maar zeggen, mee te denken, of ook inhoudelijk of ondersteunen, of noem maar op, want in deze tijd hoor je steeds meer over samenwerking. Ja, klopt. Ik denk dat je de spijker op de kop slaat. Het MEC is 5 jaar geleden begonnen met een principe dat we zeggen, wij verhuren niet alleen, maar wij vinden het ook belangrijk dat we het partnership aangaan. Dat we met onze partner praten en dat we de toegevoegde waarde van elkaar opzoeken. En ik denk dat wij als partner in Limburg, in Maastricht, dat wij van toegevoegde waarde kunnen zijn om het evenement een extra boost te geven. De provincie is nogal ruim vertegenwoordigd hier. Is dat vooral de eerste avond dat jullie daar, laten we zeggen, in volle ornaat allemaal aanwezig willen zijn? Ja, ik vind het heel belangrijk dat hier in Maastricht in het MEC zo'n jam wordt georganiseerd. Met name om het internationale karakter van Maastricht, maar ook als sport- en cultuurstad te promoten.
We zijn hier met veel mensen uit de politiek, maar ook veel mensen die zaken doen in Maastricht en Limburg. Ja, u bent hier een van de genodigden bij dit paardenfeest. Bent u zelf een paardenliefhebber? Niet per se, maar ik vind het wel leuk dat ik hier uitgenodigd ben door de provincie en om hierbij te zijn. Ja. Is het de eerste keer dat u erbij bent? Dit is de eerste keer dat ik het hier van zo dichtbij zie. Ja. En het zijn nogal wat PK's die hier rondspringen. Ja, het is hier echt... ik ben heel erg blij mee dat ik er ben gekomen. Het is heel erg leuk hier ook. Ja. Zeg, en nou had u vandaag eigenlijk best nog wel wat te vieren. Want ik heb begrepen dat Corendon vandaag nog een handtekening heeft gezet onder een grote operatie voor de luchthaven. Nou, de persconferentie is dinsdag. Dan wordt het helemaal uitgelegd. Maar ik kan u wel zeggen dat we hier zijn. Dan mag ik wel zeggen dat Corendon een hele dikke contract heeft getekend om volgend jaar met heel veel bestemmingen op de luchthaven Maastricht te gaan vliegen. Ja, absoluut. Hebt u daar zelf ook nog een beetje mee kunnen helpen? We hebben er allemaal een beetje mee geholpen. Allemaal een klein beetje. Al die wielen op de weg, ja, ik vind dat dat gewoon minder wordt. Het kan er veel meer op spoor en op... En door de lucht. En door de lucht en ook door het water. Ja. Dus daar geloof ik in. Vandaar die keuze. Waar gaat het precies om? Qua hoeveelheid, zeg maar. Qua grootte ook? We hebben nu 27 hectare gekocht, nog wat percelen in optie. In ieder geval gelooft u met deze actie in de toekomst van de luchthaven? Zeker, anders hadden we de deal niet gedaan. Nee. Wat een sport, dames en heren.